Wij zijn hier op de Westermarskwaal op een Jouwer. Nou voor de 8e keer, want het is de laatste workshop van de cursus Klasse Friesk. Op deze squalla hebben wij met het hele team de cursus gedaan, inclusief de directeur, en dat was echt verschrikkelijk mooi. Nou, de basis van deze cursus bestaat uit 8 workshops. En als die workshops volgt, ja, dan kiest van die Frieske lessen echt iets meidje weg van ons huis. Dit is wow. We beginnen aan de slag met De Taal van Mijn Het, het allerleukste boek van de hele wereld. Er is ook een ronde die gaat over voetmijdenmethode, of net. En we gaan ook nog een hele mooie, dat is de Skiertnis rollercoaster. Het is een stukje theorie wat we mij krijgen en heel veel praktische dingen. En ze weten mij te inspireren, ze weten mij even uw balans te brengen, om weer zelfvertrouwen te gaan. Ze hebben zo'n mooie toeringskracht om te laten zien van het kind oors en het mat oors. En denk er eens aan, hoe zo stoot het dan? Ja, dan kiest dus mooi van aan de IEPEN-inschrijving. Dat is een mixte groep leerkrachten uit verschillende onderwijslagen. En die lessen jou wij op NHL Stenden. Maar dan kiest ook als squalle of als koepel mooi van. En die cursus jou dan krijgt als hier op locatie. De gearwerking tussen NHL Stenden en Cedin is hartstikke mooi, want hier op NHL Stenden zijn we meer van de theoretische kant en Cedin is heel nog van de creatieve kant. En maaien maken we een heel mooi programma, geerstallen voor het Volk Friesk. Wat ik het mooiste vind om mijn eigen stukje is dat ik mensen kan aanleveren die het betoefd binnen in de Frieske taal en die het in het basisonderwijs met haar leerlingen redden kennen. Dus echt de band die het Friesk als memetaal hebben, dat die volslijnd daar uit erin komen kunnen opsquallen in haar eigen taal. Er zijn 8 lessen west en dan kiest er nog 4 lessen erachteraan van. En die lessen, als die nog dost, dan kiest het Volk Friesk voor het basisonderwijs helpen. En dat is vanzelfs heel fijn voor dijzelfs, maar ook voor die squallen. Zie wat wij willen graag het Friesken impulsje aan. En als dat tot een goed resultaat leren moet, ja, dan moet het eigenlijk met het hele team dan. Het met breed droegen wijzen, de collega's moeten erachter staan. Ja, dan is het ontzettend super om het met elkaar te doen, met het hele team. Nou, het was hartstikke leuk dat na de eerste les al mijn collega's al Fries gingen praten, Fries gingen appen, Fries gingen schroeven, uit de taal van hun het. En wat nemen we mee? We gaan meer met de band lezen, meer met schroeven van en we willen meer het Fries uitdragen in de squallen. En we hebben ook nieuwe boeken en die staan in de boekenkast en daar geef ik meer in lezen. Een van de mooiste dingen, heb ik zelf ook ervaren, is dat het Fries net meer juist als iets aparts, wat er nog weer een keer bij komt, maar het is iets wat erbij zit. En dan kiest het op zoveel mogelijke manieren broeken in die lessen. Je vraatoriëntatie, kiest de broek bij muziek, kiest de broek op de creativiteit. En dat is dus een eye-opener. Om daar toch op een andere manier naar het Fries te zien, dat we net denken van hé, het moet er al hierbij, maar we kunnen gewoon integreren in onze lessen. Dus dat is onze doelstelling. Drok is het wel en met die instelling kon ik naar de cursus staan. Maar binnen no time gingen ze deze jongen wel bij de les. En dat doen ze op een hele leuke manier en toch energie aan mij en aan onze collega's. Nou, voor u is het jaar van de cursus een groot feest. We mogen leerkrachten inspireren. We mogen ook aan de slag met bewustwording en het belang van Frieske meertaligers. En dat doen we gewoon van hele mooie voorbeelden uit de praktijk met de docenten met aan de gang kennen om echt te zien hoe waardevol het taalonderwijs is.